Op 31 oktober is het Halloween, een feest dat in Nederland steeds meer in opkomst is. Daarom organiseerde Venray Centraal zondagavond voor jongeren en ook voor hun ouders een spooktocht door het centrum. Nou, ik heb wel af en toe schrikmomenten gehad, maar ik snap dat het voor de kleineren wel echt leuk is en zo. Maar Ja. ik vond het ook nog wel spannend. Ja. En waarom doe je zelf mee? Omdat ik Halloween een heel leuk feest vind. Ik vind Amerika is natuurlijk heel groot. Alleen hier mag het voor mij ook wel groter, maar het is gewoon leuk schrikken en met je vriendinnen en ouders en zo. Dat vind ik ook leuk. Gewoon het griezelen. Ik vind het wel heel eng, alleen het is wel leuk om zo mensen te zien die in een eng pak staan en dat ze je laten schrikken en de trommels en alle activiteiten. Omdat het eng is. Ja. En vind je het niet een beetje eng? Een beetje wel. Wat vind je dan eng? En ik vond het gewoon eng met die enge masker. Ja. Nou, dat zijn we daar naartoe gelopen. Ja. Maar er zaten echt wel heel veel griezels. Vind je het ook eng? Beetje. Een beetje. Waar vind je het eng? Voor de Killer Clowns. Bijvoorbeeld naar Toverland heb je dan Killer Clowns en dat vind ik wel eng. Wat zijn jullie allemaal aan het doen hier? Kinderen aan laten schrikken. Kinderen aan laten schrikken, waarom? Omdat het leuk is. En doe jij er ook gewoon maar aan mee? Ja. Ja? Ja. En vind je dat leuk? Ja. Ja. Niet te veel laten schrikken, hè? Juist wel. En jij vindt het natuurlijk niet zo eng. Nee, ik ben niet snel te laten schrikken. Vind je het wel eng of vind je het wel leuk om kleine kinderen bang te maken dan? Ja, dat eigenlijk wel, eerlijk gezegd. Ja, daar hou ik van. Daar hou je wel van. Ja. De donkergriezelige sfeer kwam mede tot stand door de Maastrichtse percussiegroep Volle Petai. Zij hadden zich helemaal in Halloween-stijl gekleed. Nou inderdaad, ja, we zijn inderdaad een beetje eng uitgedorst, maar dat komt natuurlijk ook dat het nou Halloween is. En in principe doe ik dat ook vaker, om deze kledij te spelen. En ja, dus dit jaar ook weer in het Venray. Gevraagd om ook nog tijdens de Halloween-tocht van de kinderen nog wat setjes te spelen. We waren ook gevraagd om in de tent op de markt te spelen, maar dat is uit het programma gehaald. Dus we gaan waarschijnlijk straks nog eventjes spelen met een vuurspuger samen. En daarna gaan we nog eventjes in de tocht van de kinderen nog wat spelen. Ja.